Ik wilde je laten zien wat AI heeft gedaan met het Sranatongo. Ik heb gevraagd, kijk je in het geel, schrijf een stukje van 50 woorden in het Sranatongo. Dat over het naar school gaan gaat voor kinderen. Nou, en dan zegt AI, bisa mekwa pisi voor vivitenti, woordu jipching, voor gona skoro na ini Sranatongo. Dat is al leuk, dat is wel goed, toch? Kijk wat hij zegt. Schrijft. Faya manting, mama manting. Ik ga lezen zoals het gedaan moet worden. Pitching egas koro. De echar buku na baka. Na skoro leri. De lesi. Srifi. Geen skrifi. Srifi en biginari. Ik weet niet wat dat is. Leri de fu unu trowe. Mester, leri ding, so den sa kon boensma. Gona skoro, make you kona wang boensma. Zie je? Helemaal fout. Fayamanting, we zouden eerst zeggen frukomanting, toch? Piking egara score, dat is goed. Ja, want in het schrijven en het spreken zijn twee verschillende dingen in het Sranatongo. Bij het spreken praten we in samentrekkingen. Hè? Met ga scoren is het mi e go na. Wanneer we het schrijven we het voluit. Na scoro leer je de lesi. Daar staat lesi. Lesi met een y. Lesi. Ik schrijf je, daar ontbreekt een k. Ik weet niet wat beginari is. Ik weet niet voor wat. Ik ken dat woord niet. Leer je de voor unu. Onu, ik weet niet wat onu betekent. Ik ben sabi. Trouwe, ik weet het niet. Meester, daar moet zijn meester leren ding. En ik denk dat ze dit hebben gedaan, meester, omdat het Sranatongo geen dubbele klinkers kent. Ook geen middenklinkers. Dus, nou, wel middenklinkers, als je zou zeggen ma. Huh? Maar mensen zeggen geen. En dan hebben ze die ene i weggelaten. Terwijl meester een leenwoord is uit het Nederlands. Want het Sranatongo heeft ook leenwoorden. Van het Engels, van het Nederlands. Ja toch? Dus ik denk dat ze dat hebben gedaan. Hè? Dus je ziet, ga niet als iemand zou denken van ik ga AI vragen voor vertalen Sanjimi. Dan ga je hopeloos in de fout zitten. Zie je? Dus eigenlijk moet geen 90% daar zijn, maar 60%. Want de meeste zinnen zijn fout. En het Sranatongo kun je niet 1 op 1 vertalen, omdat veel Sranatongo woorden meer betekenissen hebben. Buku kan betekenen boek, maar buku kan ook betekenen adagu e buka atradagu. Met die kop stoten e buku. Maar ook aanstormen. Luku fa e buke kom. Kijk hoe die lummel aanstormt of zo. Om maar wat te zeggen, zie je? Dus ja, hoe accuraat, zie je? Dus en dit geldt ook voor alle dingen. Dus je moet kennis hebben van je onderwerp. Ik had hier geschreven taal, maar het is eigenlijk kennis hebben van je onderwerp.